Hele goedemiddag, welkom bij een extra uitzending van RTL Z over de HEMA. Want ondernemer Marcel Boekhoorn neemt de HEMA over. HEMA is nu nog in handen van een Britse investeringsmaatschappij, Lion Capital. Dat bedrijf zadelde de HEMA op met een forse schuld. De omzet daalde afgelopen kwartaal met een verlies geleden van zo'n 10 miljoen euro. HEMA en Boekhoorn geven een persconferentie die zou, kan elk moment beginnen. Daar is verslaggever Gert-Jan Verstegen. Gert-Jan, ik zie nog lege tafel achter jou, dus ze zijn nog niet begonnen. Nee, het zou om 3 uur beginnen, er is nog niemand. Het is een beetje de vraag, komt Marcel Boekhoorn zelf ook? Vanochtend was er gedonder, HEMA had voor zijn beurt gepraat, leek het wel. Boekhoorn was een beetje boos. Toen hebben wij nog gebeld met het bedrijf van Marcel Boekhoorn. Komt hij dan wel naar deze persconferentie? Nou, daar weten ze eigenlijk van niets. Nou, het naambordje van Marcel Boekhoorn staat er wel, dus we gaan ervan uit dat, hij je zometeen gaat vertellen waarom hij de HEMA wil kopen. Ja, dat is raar, hè? Want er zou eigenlijk een persconferentie om 11:30 zijn. Vanochtend, jij had het over dit persbericht, hè? Daar staat het in. Daar staan zelfs ook uitspraken van Boekhoorn in. Precies. Ik zie de uitdaging. En toen? Ja, maar ja, Boekhoorn die had dit eigenlijk niet verwacht dat dit persbericht al naar buiten zou komen. Hij zegt van, ik ben nog vol in onderhandeling. Dat zei hij tegen Quote. Nou, wij kregen hem zelf niet te pakken. We gaan het zo meteen denk ik allemaal horen. Misschien is het wel een vorm van onderhandelen. Kan natuurlijk ook. Ja, hoe belangrijk is deze overname voor de HEMA en misschien ook wel voor Lion Capital? Nou, Lion Capital wil al heel lang van HEMA af. Het bedrijf staat al een geruime tijd in de etalage. Er zijn 3 eerdere kopers geweest. Die hadden interesse in HEMA. Dat is 3 keer afgeketst. Nou ja, je zou kunnen zeggen 4 maal is scheepsrecht in dit geval. Het lijkt op dat HEMA eindelijk weer in Nederlandse handen gaat komen. Nou ja, wat Boekhoorn ermee gaat doen is nog een beetje de vraag. Want het gaat al een heel aantal jaar niet zo heel erg lekker met HEMA. Het bedrijf is behoorlijk verlieslatend. Maar ja, Boekhoorn die koopt dit bedrijf natuurlijk niet voor niets. Hij heeft hier wel plannen mee. Maar wat die plannen zijn, nou, dat hopen we zo meteen te gaan horen. Ja, wat vinden nou zeg maar de mensen die verstand hebben van retail hiervan? Ja, die zijn ook wel benieuwd wat er precies gaat gebeuren. Nou, HEMA is echt een oer-Hollands bedrijf. Daar zit wel potentie in, maar die potentie moet er wel uitgehaald worden. Ja, luister. Nou, ik ben heel blij met deze overname, omdat het een Nederlandse ondernemer is die de HEMA overneemt. We hebben te veel gezien dat er buitenlandse investeerders de winkels overnemen. Nou, zo'n investeerder, een private equity, wat ze dan doen is eerst efficiënter worden. Dan gaan ze dus snijden in de kosten en dan proberen ze de winst hoger te krijgen om dan de boel te gaan verkopen. Nou, een ondernemer kijkt veel met lange termijn, zeker een Marcel Boekhoorn, wat ik een sociale ondernemer vind. En die, ja, het is Nederlands, Nederlandse cultuur en die gaat die winkel weer echt op de kaart zetten. Waar gaat hij het meest op focussen, denkt u? Nou, ik denk dat hij het eerst gaat focussen op Nederland. Hij wil natuurlijk weer de HEMA op de kaart krijgen en hij wil weer dat ze rendabel worden in Nederland. Dus hij zal ongetwijfeld kijken hoe hij internet optimaal kan inzetten op een nieuwe manier. Door internet te integreren binnen winkels. En daarnaast winkels toch kijken welke winstgevend zijn en welke eigenlijk geen toekomst meer hebben. Goed, interessant. Ik hoor Cor Molenaar eigenlijk vrij positief over Boekhoorn, hè? Ja, ja, hij is echt blij dat HEMA, dat oer-Hollandse HEMA, weer in Nederlandse handen komt. En dat er weer wat met dat bedrijf gaat gebeuren. Want ja, je moet een beetje afgestoft worden na zoveel jaar verlies. Moet dat. Ik zie dat de heren inmiddels binnenkomen. Dus de persconferentie kan ieder moment gaan beginnen. Dan gaan we precies de plannen horen. Laten we gaan luisteren. Ja, daar zien we de heren binnenkomen. Dames en heren. En meneer Boekhoorn is er zelf ook bij. HEMA. U hoort nu de woordvoerder. En aan de tafel, daar zien wij Tjeerd Jegen, de CEO van de HEMA. Marcel Boekhoorn zelf dus, hij is erbij. En Paul Loef, dat is de voorzitter van de Vereniging van Franchisenemers. Die spelen ook een belangrijke rol bij de HEMA. Eerdere overnamepogingen zijn zelfs afgeketst. Het was een gesprek met een Belgisch bedrijf en dat is afgeketst op de franchisenemers. Laten we gaan luisteren naar de persconferentie. En de heer Paul Loef, voorzitter van de Vereniging van Aangesloten Bedrijven, de franchisenemers van HEMA. Alle 3 zullen zo dadelijk een toelichting geven op het nieuws van vandaag.
Maar voor wij hiertoe overgaan, wil ik enkele praktische zaken met u delen. Direct na de toelichting zal er aansluitend een fotomoment zijn met de heren Jegen en de heren Boekhoorn. Dat betekent dus ook dat er geen mogelijkheid zal zijn tot het stellen van vragen direct na de verklaringen. Wel zal er, zoals aangekondigd, een beperkte mogelijkheid zijn tot 1-op-1 interviews met de heer Jegen. En daartoe is er een interviewschema opgesteld waarin ook rekening is gehouden met het type medium waarvoor u schrijft. Dit schema zal na de toelichting verschijnen hier op de schermen. En als u uw naam niet op het scherm ziet staan, dan kunt u zich vervoegen bij mijn collega's bij de registratiebalie daar waar u bent binnengekomen. Ten slotte, voor degene die zich nog enigszins zorgen maakte en mij daar ook al persoonlijk op aanspraken. Ja, er zijn tompoes aanwezig, er zijn rookworsten aanwezig, ze zijn gratis. HEMA zou anders HEMA niet zijn, maar pas beschikbaar na de persconferentie. Dan beginnen we nu waarvoor u bent gekomen, de toelichtingen. Ik geef graag het woord aan Tjeerd Jegen, CEO van HEMA. Dankjewel Arnold en allereerst welkom bij HEMA. Hartelijk dank dat u alle vandaag aanwezig bent, want vandaag is een hele belangrijke en een hele heugelijke dag voor HEMA. Want vandaag maken we de voorgenomen overname bekend van HEMA door rasondernemer Marcel Boekhoorn. En vandaag maken we ook bekend dat we hele goede afspraken hebben gemaakt met onze franchise-nemers, waardoor we samen weer naar de toekomst kunnen kijken. En ik zal op beide onderwerpen kort een toelichting geven. Allereerst de voorgenomen overname van HEMA door Marcel Boekhoorn via zijn investeringsbedrijf Ramfastos, waarvan hij de eigenaar is. Deze overname lijkt ertoe dat de Hollandse eenheidsprijzenmaatschappij Amsterdam, oftewel HEMA, weer 100% Nederlands is. Een bedrijf met een hoofdkantoor in Nederland, in Amsterdam, en dat zijn we van plan tot een lengte van jaren ook daar te houden. HEMA weer 100% Nederlands. Dat is in mijn ogen het beste voor het bedrijf, het beste voor onze klanten en het beste voor onze 19.000 medewerkers. Het is niet alleen een prachtig bedrijf, HEMA, het is ook een prachtig merk. En waarom zeg ik dit? Omdat wij het dagelijks leven van onze klanten leuker en makkelijker maken. Van bamboerompertjes tot dekbedden, van handdoeken tot schoolspullen en natuurlijk de rookworst en de tompoes. HEMA is er voor elke dag en betaalbaar voor iedereen. En misschien is HEMA wel het meest Nederlandse merk dat er is. En Marcel Boekhoorn begrijpt als Nederlandse ondernemer, als geen ander, het merk, de emotie, de betrokkenheid van alle Nederlanders bij ons prachtige merk. Ik heb Marcel Boekhoorn en zijn team leren kennen als buitengewoon bevlogen en zeer professioneel. Met een grote betrokkenheid bij de plannen van HEMA. En met deze nieuwe eigenaar kunnen wij onze groeiambities versneld realiseren. Kunnen we investeren in de ontwikkeling van onze e-commerce. Kunnen we investeren in expansie binnen en buiten Europa. En Marcel Boekhoorn gaat voor een lange termijn investering. Zodat we op lange termijn kunnen groeien. Daar ben ik heel blij mee. En daar ben ik heel trots op. Want er zijn legio kansen voor HEMA, binnen en buiten Europa. Legio kansen om tot een internationaal merk te komen. Hiermee krijgen we meer schaalgrootte en kunnen we eindelijk meedoen in de Champions League van de retail. En met Marcel Boekhoorn als nieuwe eigenaar kunnen we investeren. Investeren in onze thuismarkt. We gaan alle winkels ombouwen naar een nieuw concept, maar toch herkenbaar HEMA. We kunnen investeren in e-commerce groei. En deze maand openen we zelfs een volledig gerobotiseerd warenhuis, een DC, voor leveringen van pakjes bij onze klanten. En we kunnen versneld investeren buiten Nederland. Duitsland, Frankrijk, Oostenrijk, het Midden-Oosten en ook het Verre Oosten ligt voor ons hiermee in het verschiet. Dat is de groeistrategie voor HEMA. Dat is onze stip aan de horizon. En die strategie is groei in onze thuismarkt, groei internationaal en groei online. En we willen ons op die stip op de horizon ontwikkelen van een Nederlandse winkelketen tot een internationaal merk. En met die overname door Marcel Boekhoorn
zijn we daartoe uitstekend gepositioneerd. We zien buiten Nederland een sterk toenemende vraag naar ons merk. Want HEMA is uniek en onderscheidend. Want onze producten zijn Dutch design. Ik zeg altijd maar, HEMA is goed, leuk en niet duur. En elke dag werken we keihard om dat nog elke dag weer beter te maken. Dat is de basis van HEMA sinds 1926. En dat is de basis ook voor de toekomst van ons bedrijf. Maar er is meer wat we vandaag bekendmaken. Ik wil ook stilstaan bij een ander belangrijk moment. De relatie met onze franchise-nemers is vandaag volledig hersteld. Zoals wellicht bekend, hebben wij een verschil van mening gehad. Hetgeen niet goed was voor HEMA. En samen met Paul Loef en de andere bestuurders van onze franchisevereniging, oftewel VHB, hebben we nieuwe afspraken gemaakt. Goede afspraken gemaakt. En kunnen we ons weer volledig richten op de toekomst van HEMA. En ik wil Paul daarvoor bedanken en ik ben daar zeer erkentelijk voor. Ik hecht ook belang bij om uit te spreken dat franchise altijd heel belangrijk is geweest binnen HEMA. Ook nu vandaag heel belangrijk is en het altijd zal blijven, ook in de toekomst. HEMA is niet voor niets sinds 1958 het allereerste bedrijf in Nederland met een franchiseformule. En daar zijn we heel erg trots op. En ik ben ongelooflijk blij dat we samen de verantwoordelijkheid genomen hebben om eruit te komen. We zien samen het gezamenlijke belang voor een gezond en sterk HEMA. Voor nu en in de toekomst. Ik kijk er ongelooflijk naar uit om samen met Marcel Boekhoorn, onze franchise-nemers en het team HEMA verder te bouwen aan heel veel mooier en heel veel sterker HEMA. En ik ben ervan overtuigd dat met onze gemeenschappelijke inspanning we van HEMA een van de allermooiste internationale merken kunnen maken. En nu wil ik me graag richten aan onze klanten en onze collega's, die 19.000 collega's in die 9 landen. Dank voor jullie vertrouwen. Dank voor jullie ongelofelijke toegewijdheid. Dank dat we vandaag zover gekomen zijn. We gaan nog een hele mooie reis maken. We gaan het leven van heel veel klanten in binnen en buiten Nederland veel leuker en veel makkelijker maken. En dat doen we met HEMA. Dan wil ik graag het woord geven aan Marcel Boekhoorn. Maar u heeft gezien, we begonnen iets later. Want Marcel is wat slecht ter been. En Marcel, hoe is dat ook weer gekomen? Ja, ik had een familietoernooitje afgelopen zondag. En toen ging ik voetballen met Wesley Sneijder. Toen wilde ik hem poorten, maar dat is niet gelukt. Dus mijn binnenkant van mijn knieband is afgescheurd. Dus dat is, ja, is wel heel vervelend, maar we zijn aanwezig. Hartelijk dank, Jert. Dames en heren, mijn naam is Marcel Boekhoorn. Ik ben een Nederlandse ondernemer. Ik volg en bewonder de HEMA al jaren. Sterker nog, ik heb jaren geleden een bod op de HEMA gedaan dat me toen veel te laag vond en mij uitlachte. Lion Capital bood veel meer. En dat hebben we allemaal geweten ook. De HEMA, een prachtig bedrijf. Een icoon in de Nederlandse retaillandschap. Een bedrijf met prachtige kansen. In binnen- en buitenland, in de winkelstraat en online. Maar HEMA kampt ook met een veel te hoge schuldenlast. Die is een direct gevolg van de destijds betaalde koopprijs. Wij als Randvasters werken nooit naar een exit. Wij werken naar een marktpositie, naar het bouwen van een merk. En wat is voor Nederlander nou een mooier merk dan de HEMA? De koopprijs die werd voldaan door het bedrijf vol te hangen met 100 miljoenen, bijna 1 miljard aan obligaties, is datgene waar ze enorm last van hebben gehad de laatste jaren. Deze lode last zit groeiende weg en belemmert optimale gebruikmaking van de kracht van het oersterke merk HEMA. Ik zal dan ook op korte termijn een aanvang maken met eerste maatregelen om die schuld drastisch terug te brengen. Eigenlijk is de eerste stap tot schuldvermindering al gezet. Met deze overname is al meer dan 100 miljoen euro aan leningen van de balans gehaald en een acute kapitaalinjectie van 40 miljoen euro. Dit is slechts een eerste stap. Om HEMA de kans te geven die het verdient, moeten de resterende schuldenlast ook drastisch teruggedrongen worden. Om te knallen met HEMA is een gezonde balans niet genoeg. Om te scoren heb je mensen nodig. De HEMA is een bijzonder bedrijf. Het bedrijf wordt deels gedragen door ondernemers, de franchise-nemers. Zoals je alle weet, was de afgelopen jaren veel discussie
over de franchisers en de HEMA. We hebben de partijen weer bij elkaar gekregen en geholpen om de gerezen problemen voor eens en altijd op te lossen. Advocaten zijn vanaf vandaag ook niet meer welkom bij de HEMA. Maar wel als klant, toch? Alleen als klant. Ik wil dan ook zowel Paulhoef van de VAP als Tjeerd Degen bedanken voor een constructieve opstelling. Ze hebben beide in het belang van de firma gehandeld. Ik heb dan ook heel veel vertrouwen in de samenwerking met beide partijen. Ook wil ik de Nederlandse banken, de NIBC, de ABN AMRO en ING bedanken voor hun snelheid van handelen en het dienen van het algemeen belang van Nederland om van het prachtige Nederlandse bedrijf met 19.000 medewerkers weer een gezond bedrijf te maken. Ten slotte, lagere schulden en een opgelost conflict zijn voorwaarden, geen einddoelen. De HEMA moet weer kans krijgen om zich te ontplooien en te groeien. Het zijn geen gemakkelijke tijden. We zullen alle zeilen bij moeten zetten. Het merk HEMA is een van de allersterkste merken van het land. De potentie is enorm. Ik ga met mijn mensen de komende maanden alles in het werk zetten om directie en franchise-nemers te steunen bij het verder laten groeien van het mooie bedrijf. Met deze overname wil ik mijn vertrouwen uitspreken in directie, franchise-nemers, maar eerst en vooral aan de 19.000 vrouwen en mannen van de HEMA die de ruggengraat van deze onderneming vormen. En die mij zelfs via de ondernemingsraad hebben laten weten volledig achter mijn bedrijf en onze filosofie te staan. De steun van de VAP, directie en alle medewerkers geven mij en mijn team zoveel vertrouwen dat we alles in het werk zullen stellen om de HEMA weer later te gloreren als nooit tevoren. Ik dank u hartelijk en vraag uw aandacht voor Paulhoef van de VAP. Dank Marcel, dank Tjeerd alvast. Ik zal mezelf eerst even introduceren. Mijn naam is Paulhoef, ik ben de voorzitter van de VAB. Dat is de Vereniging Aangesloten Bedrijven. En dat zijn alle franchisewinkels dus in Nederland. Dat betreffen 96 zelfstandige HEMA-ondernemers en dat zijn bij elkaar ongeveer een 250 winkels. En die 250 winkels die maken met elkaar 40% van de omzet uit. Dat is vaak ook al een derde generatie, een tweede generatie of eerste generatie die daarbij betrokken is en die daarmee bezig is met het exporteren van die winkels. En dat geeft ook meteen al aan inderdaad de roots die wij hebben met HEMA. En wat dat betreft hebben wij al die jaren, decennia kan ik wel zeggen, inderdaad goed en zeer prettig samengewerkt met de HEMA. Allereerst natuurlijk wil ik Tjeerd en Marcel van harte feliciteren met de overname en inderdaad de mooie samenwerking die we gezamenlijk tegemoet gaan. HEMA, de Hollandse eenheidsprijzenmaatschappij Amsterdam en de H van Hollands spreekt ons bijzonder aan. Waarom? Omdat we nu inderdaad met Marcel Boekhoorn een Hollandse ondernemer weer hebben. Een ondernemer puur sang. En dat spreekt ons als franchise-nemers, ondernemers natuurlijk bijzonder aan. En het langetermijn commitment wat Marcel Boekhoorn ook heeft uitgesproken is natuurlijk muziek in onze oren. Een Nederlands bedrijf en in Nederland zullen wij ook verder meehelpen om de focus neer te leggen, maar ook daarbuiten natuurlijk. De cruciale rol die Marcel ons toebedicht heeft in het gehele proces, dat spreekt ook eigenlijk voor zich dat wij betrokken zijn als franchise-nemers bij HEMA. En eerdere uitlating over ruggengraat heeft Marcel ook ons toebedicht. Daar was direct op die betreffende ALV 80% van de ondernemers mee eens om hier commitment aan te geven. Dus de voortvarendheid en ook inderdaad het goede initiatief en de plannen die er nu liggen zijn muziek in onze oren. Tijdens het gehele proces zijn wij zeer intensief betrokken. Dat moest natuurlijk ook omdat er een aantal zaken lagen die wij met elkaar dienden op te lossen. En zoals Tjeerd Jegen net ook al aankondigde, wij zijn zeer verheugd ook te kunnen melden dat vanuit constructief overleg wat wij gehad hebben met HEMA, maar ook met het team van Marcel Boekhoorn, dat wij vele zaken hebben opgelost.
Zo zijn onder andere de rechtszaken en opzeggingen van contracten zijn van tafel. Dat geldt voor heel Nederland, voor al die franchise-nemers die het betrof. Over e-commerce hebben we nieuwe afspraken weten te maken met elkaar, die inderdaad goed zijn en die ons vertrouwen geven voor de toekomst. En eigenlijk hebben we overeenstemmingen bereikt op alle andere punten die er lagen. En op die manier denken wij ook inderdaad samen met HEMA en Marcel weer inderdaad HEMA verder op de kaart te zetten. Alle ondernemers zullen meewerken om HEMA inderdaad via werkgroepen om het product en de kwaliteit wat daarbij hoort bij HEMA om weer verder te verbeteren. En de marktpositie die we mogelijk verloren hebben weer verder terug te gaan pakken. Dat zullen we gaan doen door middel van inderdaad groei in omzet in Nederland, maar ook buiten Nederland. Het volledige vertrouwen vanuit het bestuur en alle leden, kan ik u laten weten, is daar om een hele mooie en goede toekomst toe tegemoet te gaan, samen met Sjeerd Jegen en Marcel Boekhoorn. Dank. Goed, dan zijn wij hiermee bijna aan het einde gekomen van deze persconferentie. Op de schermen ziet u of ziet u zo dadelijk het interviewschema. Zoals gezegd, als uw naam niet in het schema staat, dan kunt u zich melden bij mijn collega's bij de registratiebalie. Er is nadere informatie en beeldmateriaal beschikbaar in de perskit die u heeft gekregen. Ook op onze corporate website hema.net staat voldoende informatie en beeldmateriaal. Voor eventuele technische vragen en ondersteuning kunt u terecht bij ons perssupport hier achter in de zaal. En zoals beloofd, de tompoezen, ze zijn er, beschikbaar in deze zaal. En de rookworsten buiten bij de rookworstenkar. En nogmaals, geheel gratis. Dan is er nu gelegenheid tot het maken van foto's met de heren Jegen en Boekhoorn. Ik dank u voor uw aandacht en voor uw komst. Dit is het einde van deze persconferentie. Let's take it from there, 'cause I know you want.